Yes, je mag het. Oké, goedenavond iedereen. Van harte welkom bij deze opera. Ik ben Awika Malki en ik zal vandaag een klein beetje informatie geven van wat het schaken precies is en wat de voordelen ervan zijn. En ja, laten we dan beginnen. Oké, de meeste van jullie zullen wel hebben gehoord dat het schaken een heel moeilijk ingewikkeld spel is en dat je het niet zomaar kan leren. En dat het voor zomaar is, je blijft achter een bord of als jullie naar een schaakspel kijken van het buitenland, dan zie je iemand denkt 4, 5 uur zitten ze één wedstrijdje spelen. En dan denk je van, wat zitten ze te doen? Vandaag zal ik jullie dat vertellen hoe simpel het schaakspel is en wat de voordelen zijn en hoe het schaakspel in principe precies als elk van jullie lief is. Dus in principe schaken we elke dag. Onze opbouw zal zijn, wat is het schaken? Daarna gaan we praten over hoe het kan helpen bij het dagelijks leven, dus op school of in het werk, wat de voordelen daarvan zijn. Daarna volgt een kennismaking met Chess Academy en als laatste de afsluiting. Oké, als eerst, wie van jullie weet al een beetje wat het schaken precies is? Vertel maar, wat denk je? Nee? Oké, probeer. Goed nadenken, oké. Yeah. Er zijn 2 spelers achter een bord en elke persoon heeft een verschillende houding. Oké. Ook goed. Maar wat was het schaken precies? Vroeger hadden we oorlogen toch? Dat weten jullie allemaal. Er waren oorlogen, de ene partij ging tegen de andere partij vechten en uiteindelijk werd er een winnaar. En er was een koning en die vond de oorlog zo belangrijk. Want je haalde zoveel eruit, je kon zoveel ervan leren. Maar het nadeel was, hoeveel mensen gingen doen? Dus hij vond van, laten we datzelfde proberen, maar op een bord. En precies zo is het schaken ontstaan. Dus, uiteindelijk zijn we gekomen op dit is het schaakbord. En hierop wordt het schaakspel gespeeld. Ik zal het nu hebben over het schaakbord. Hier zo zijn er 64 velden. 8 bij 8. En al deze velden hebben een naam. Net als jullie allemaal een naam hebben al deze velden een naam. Heel simpel. Zie dit als een kaart. Jullie hebben een eigen bord voor, dus dan mogen jullie ook daarop even klikken. Als eerste is het belangrijk dat het bord goed geregeld moet zijn. En hoe weten we als het goed geregeld moet zijn? Links beneden moet het hokje zwart zijn. En dat veld moet bij jullie niet de A1. Dus mogen jullie het bord even zo laten draaien dat links onderaan A1 staat. Goed? Oké. Nu gaan we dat tekenen naar de namen van deze velden. Zie dit als een kaart. Een stratenkaart. Dus, wat hebben we hier zo? We hebben hier zo straat A. En daarna volgt straat B, C, D, E, F, G en H. En wat hebben we in straten? Huizen met huisnummers. Dus, hier zo zijn allemaal huisnummer 1. En daarna volgt 2, 3, 4, 5, 6, 7 en 8. Oké, als we nu willen. Vandaag zal ik jullie dat vertellen hoe simpel het schaakspel is en wat de voordelen zijn en hoe het schaakspel in principe precies als elk van jullie lief is. Dus in principe schaken we elke dag. Onze opbouw zal zijn, wat is het schaken? Daarna gaan we praten over hoe het kan helpen bij het dagelijks leven, dus op school of in het werk, wat de voordelen daarvan zijn. Daarna volgt een kennismaking met Chess Academy en als laatste de afsluiting. Oké, als eerst, wie van jullie weet al een beetje wat het schaken precies is? Vertel maar, wat denk je? Nee? Oké, probeer. Goed nadenken, oké. Yeah. Er zijn 2 spelers achter een bord en elke persoon heeft een verschillende houding. Oké. Ook goed. Maar wat was het schaken precies? Vroeger hadden we oorlogen toch? Dat weten jullie allemaal. Er waren oorlogen, de ene partij ging tegen de andere partij vechten en uiteindelijk werd er een winnaar. En er was een koning en die vond de oorlog zo belangrijk. Want je haalde zoveel eruit, je kon zoveel ervan leren. Maar het nadeel was, hoeveel mensen gingen doen? Dus hij vond van, laten we datzelfde proberen, maar op een bord. En precies zo is het schaken ontstaan. Dus, uiteindelijk zijn we gekomen op dit is het schaakbord. En hierop wordt het schaakspel gespeeld. Ik zal het nu hebben over het schaakbord. Hier zo zijn er 64 velden. 8 bij 8.
En al deze velden hebben een naam. Net als jullie allemaal een naam hebben al deze velden een naam. Heel simpel. Zie dit als een kaart. Jullie hebben een eigen bord voor, dus dan mogen jullie ook daarop even typen. Als eerste is het belangrijk dat het bord goed geregeld moet zijn. En hoe weten we als het goed geregeld moet zijn? Links beneden moet het hokje zwart zijn. En dat veld moet bij jullie niet de A1. Dus mogen jullie het bord even zodanig draaien dat links onderaan A1 staat. Goed? Oké. Nu gaan we dan kijken naar de namen van deze velden. Zie dit als een kaart. Een kaart, een stratenkaart. Dus, wat hebben we hier zo? We hebben hier zo straat A. En daarna volgt straat B, C, D, E, F, G en H. En wat hebben we in straten? Huizen met huisnummers. Dus, hier zo zijn allemaal huisnummer 1. En daarna volgt 2, 3, 4, 5, 6, 7 en 8. Oké, als we nu willen weten hoe een bepaald veld heet, bijvoorbeeld dit veld, wat gaan we dan doen? We gaan eerst kijken welke straat is het. Is het in de straat A? Nee. B, C, D, E. Top. Dat is de straat E. En welk huisnummer heeft hij? 1, 2, 3, 4, 5. Dus, hoe heet het veld? E5. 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 Goed. Dus, altijd eerst beneden lezen en daarna de zijkant. Gaan we nog een keertje proberen met de andere veld. Ik zet maar even iets hier zo. Dan mogen jullie even nadenken om te kijken als jullie weten hoe het veld heet. Easy. Goed. Het is in straat C en huisnummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oké. Nu gaan we dan kijken naar wat al die schaakstukken in het echt waren. Want het schaken was een oorlog, toch? Oké. Wat hebben we allemaal in een oorlog? We hebben twee groepen. Zie de ene groep als een kasteel. Jullie hebben allemaal naar Disney films gekeken, toch? Wat heb je aan de zijkant van een kasteel? Twee hoeken? Torens. En waar waren die torens? Iemand weet. Als je hoog staat, zie je ver. Jullie zijn ooit iets op de Bosjebrug geweest, toch? Zie je zo ver. Maar als je beneden bent, zie je hoe ver. Tot het gebouw, tot die boom. Dus, vandaar dat er torens in het schaatsveld zijn. Jullie mogen uit jullie zakje de torens pakken. Pakken jullie bij alleen de witte stukken? Dan gaan we de witte stukken regelen. Er zijn twee van deze. En die zien de toren. Ja, dat is. Goed. Als jullie deze hebben gepakt. Gevonden. Beide pakken. Je kan niet eens proberen beide te zoeken. Oké. Oké. En natuurlijk, als we ver willen zien, gaan we die torens nooit naast elkaar zetten. Maar dan gaan die twee naar elkaar kijken. Dus we willen die torens altijd zo ver als mogelijk hebben. En daarom, in het begin heb je de torens